bedanken. Ik weet altijd wat ik moet zeggen. Behalve als ik verliefd ben. Staat alvast open. Mijn tong is klaar voor de staat. En praat maar zinnig, pinnig, concreet, direct, verbaal. Ik bazel niet, ik aarzel niet, geen wartaalverhaal. Kort, bondig, spitsvondig en ad rem. Want lange zinnen maken lint in mijn hoofd. Mijn mond gaat nooit echt dicht. Neuronen staan paraat om mijn onomwonden mening te verkondigen, sneller dan het licht. Nu kijk ik je aan, met stomheid geslagen, een wirwar van woorden, niet één lijkt geschikt. Onze lijven dansen in stilte. Zinnen maken linten in mijn hoofd, neuronen estafetten. Niemand kan mij beletten dat ik ga zeggen wat ik voel. Ik zou iets zeggen in de trant van: de welving van jouw heup glooit als een zandduin in een verzengde. Of je ogen hebben duizend kleuren, ze fonkelen als smaragden. En mijn woordenschatkist opent zich, wij worden meegevoerd. Meegevoerd op een woordenstroom die lange zinnen maakt als linten in mijn hoofd. Ik ga je overweldigen. Ik pak je in en ik wind je om mijn vingers. Zet je schrap, let maar op. Nu kijk ik je aan, met stomheid geslagen. Een wirwar van woorden, niet één lijkt geschikt. Onze lijven dansen in stilte. Ik schrijf dus elke dag een gedichtje. Vandaag gooide ik ankertje 313 uit. En ja, je moet me even vergeven dat ik af en toe een boekje bij nodig heb. Het is begonnen met een gedichtje op 16 april 2014. Hilmar, leg jij dat even op een bedje van atonale poëzie? Overdrijven. Driftig drijven de wolken over. Overdrijven is ook een kunst. Oh ja, ze zijn soms een beetje kort. Dan weet je dat vast. Oké, en als het niet meteen valt, dan zet ik helemaal wel aan. En dan is het ook. Oké. Zo makkelijk. Oké, VOC-mentaliteit. Zo, nu eerst eens Batavia. Alibido. Hij verzinnen slappe smoes, omdat hij zin hebt in een andere poes. Billeman, gretig grepie in de reet, pak hem beet, maat 42. Afknapper. Ik ben een bloem. Pluk me. Bedankt. Oeh, kun je iets Spaans? Salau. Zand schuurt de maagd. Hip. Mijn moeder is nog hipster dan een heupprothese. Trein. Wat? Huh? Ik versta je bijna niet. Er zit hier een mevrouw zich super luidruchtig aan mij te ergeren. Soms worden mijn liedjes, ik bedoel, mijn gedichtjes ook een liedje, dankzij Hilmar Leus. Woe! En een van die gedichtjes die een liedje is geworden is Nietig. Het gaat over een nietje met een existentiële crisis. Het nietje wilde wel eens weten wat het er allemaal toe deed.
Het leven hield hem in de tang en hij wist niet voor hoe lang. Hij klampte zich wanhopig vast aan paperassen in de kast. Maar hij hechtte niet veel waarde aan zijn bestaan op deze aarde. Op een van al zijn levensvragen begon het antwoord hem te dagen. Wat zijn we toch ontzettend nietig? En dat maakte niet verdrietig. Kun je iets romantisch? Ja. Als je elke dag een gedichtje schrijft, dan zit je soms wel eens om inspiratie verlegen. Maar dan hoef je alleen maar op zondagavond de televisie aan te zetten. En dan is daar Yvonne Jaspers. Met Boer zoekt vrouw. Het is tenenkrommend ontroerend en vooral altijd dat keuzemoment. Dat een van de kandidaten het veld moet ruimen. Ik schreef daar een gedichtje over en dat heet Boer met kiespijn. Ik kan niet kiezen. Ze benen zo mooi. Of haar niet verliezen, die spelt in het hooi. Of Ans. Met de bloemetjes overal. Die naast de kalfies mijn boerenhart stal. Ik voel op mijn klompen, dit gaat strakjes mis. Alsof ze me stompen, of ik op prikkeldraad pis. Ik kan niet kiezen, al slaan ze me dood. Yvonne hield me mooi van de wal in de sloot. Oh, bladzijde omgeslagen. Oh, ja, daar. Overtreffende trap. Een dropkick van Badder van de allerhoogste ladder. Snor. Oma? Oma, er zit iets op uw lip. Oma, laat maar zitten. Over en uit. Alles is al eens gezegd. Ja. Dat zei je al. Ja. Hilma, ken je die ene van Hazes? Nee, die andere. Voelde zich behoorlijk opgelaten. Nabeschouwing. Lief? Dat was fijn, hè? Lief? Slaap lekker. Stuk fruit. Elke dag dat geplette ding onder in mijn tas telt zeker niet. Ja, ik heb natuurlijk ook wel eens een off day, of week, of month en dan schrijf ik depressief materiaal en dat wilde ik jullie toch ook niet onthouden. Het volgende werkje heet Rauw op je dak en het is een liedje geworden dankzij Hilmar. Oeh, ja, dan gaat hij iets anders doen. Iets met een tingeltangel in. Nee. Rauw is niet bereid om weg te gaan. Zelfs niet als je het netjes vraagt. Rauw zit op je dak. Rauw zit op je huid. Rauw is ruw en waarschuwt niet. Zelfs niet als je het vriendelijk vraagt. Rauw zit op je dak. Onaangepast. Onaangetast, onaangenaam, onaangedaan. Rauw is scherp en duwt en schuurt, rauw valt op je dak.
zelfs wanneer je dringend vraagt jouw lijf niet aan te doen. Voor het einde ook. Ik heb soms wel een beetje medelijden met mijn buren en dat is meestal in de nacht van donderdag op vrijdag. Ik wist niet meer waar ik begon en jij ophield. Ik wilde meer. Jij wist niet meer waar jij begon en ik ophield. Jij wilde weer. We wisten niet waar dag ophield en nacht begon. Het deed zeer. De buren wilden dat het ophield voor de nacht begon. Niet nog een keer. Donderdag, vrijdag, donderdag, vrijdag. Het volgende liedje, geloof ik. Dat is niet zo slim om hem dan dicht te doen, hè? Ja, oké. Het volgende werkje heet Tika ligt dwars. En het gaat over een puber met een hele bijzondere vader, namelijk Tita Tovenaar. Mijn vader is een tovenaar. Het is echt een kneus met te veel haar. En die K-tovenaar, daar ben ik zo mee klaar. Ik heb een tijd gerebelleerd, maar dat ging te vaak goed verkeerd. En gaat het niet zoals ik wil, dan doe ik niks en slaak ik een geel. Pap! Kan je effectief kermismuziekje spelen? Ik vind het zo leuk, je kan helemaal echt alles laten doen. Hij kan echt alles, dat is super fijn. Ik was in Wenen bij een vriend op visite en we gingen naar het stadspark, Prater heet dat. Met allemaal hele mooie bomen. En er was ook zo'n oude kermis met een ballenkraam en een lunapark. En een heel groot oud reuzenrad. Ik denk echt wel 100 jaar oud. Ik denk ook niet dat het nog mag, maar ze doen het daar gewoon. Ik zag daar een meisje bij de ballenkraam en ik had het een beetje met haar te doen. Het meisje van de ballenkraam. Als ze de keuze had, woonde ze in het reuzenrad. Kijk, rups en clowns. Het wordt vanzelf later. Ups en downs. Ze is niet zo'n prater. Die keer dat ik wegliep, het voelde heel ver, het voelde heel lang. Eerst eventjes mokken en toen werd ik bang. Ik ging terug naar huis, een lauwwarm onthaal. Die keer dat ik wegliep, geen spannend verhaal. Pap las de krant, mam stond te strijken. Ik had toch verwacht dat ze op zouden kijken. Kun je iets keurigs spelen? Toiletpoëzie. Ze beschreef de deuren in geuren en kleuren. Van wat ik daar las, nou ja, stokte mijn plas. En terwijl ik bleef hangen, nou ja, kleurde mijn wangen. Ik wist niet zo goed wat of alles betekende. Maar dat was dus iets waar men blijkbaar op rekende. Het een en het ander was aardig geïllustreerd. En zo heb ik nou ja, toch ook weer wat geleerd. Het leven is een hoer, het leven is kut. Dus pluk de dag en fuck die trut. Een vriendinnetje van mij die appte met een jongen en die gaf haar zomaar uit het niks ineens kritiek, ongevraagd en superleuk. Hij schreef, dat ziet toch blinden dat je best dik bent? En hij vervolgde met, blijf van de koekjes af, dan lukt het zwukker. Daar moest ik natuurlijk een gedichtje over schrijven. De koek was al op
nog voor ik je zag. Jouw kansen verkruimeld en door met een lach. Je noemde me dik, maar toch ook best lekker. Ik hoop dat je stikt in een zoutloze cracker. Ja. En dik zijn is natuurlijk sowieso een leuk onderwerp voor poëzie. Ik was in Brabant en daar zeggen ze gewoon waar het op staat. Gij waart toch eerst veel dikker. Of min ik daar nou maar? Of lag het aan uw kleren? Ja, ik denk dat dat waar. Dat maakt ooit heel veel uit, waar dat iemand aan het niet. Interesseert me toch geen fluit, ik zeg gewoon wat ik zie. Ja, daar ben ik. Ik speelde Word Feud met mijn moeder, of zoals zij zegt, Word Feud. En ze legde het woordje kam, C-U-M. Dus ik zeg, mam, weet je wel wat dat betekent? Dan zei ze, ja, dat betekent met in het Latijn. Ik zo, oh ja. Dat is ook zo, ja. Daar moest ik een gedichtje over schrijven en dat heet Word Freud. Ze legt ook wel eens vieze woordjes en krijgt dan altijd rode oortjes. Maar ze vergeet dat het gênant is als ze aan de winnende hand is. Dan wordt ze super fanatiek en geeft geen bef om semantiek. oh ja, ik was speeddaten. Iedereen bekend met het fenomeen speeddaten? Mm-hmm. Nou, dan is echt super kansloos. Maar het is ook wel weer leuk. Levert een leuke anekdote op. Ik val op vrouwen, dus we waren met allemaal vrouwen. En je krijgt een sticker met je naam. Je krijgt een briefje met de namen van alle kandidaten. En elke 3 minuten gaat er een belletje en dan schuif je een tafel door. Oh. Dat is echt awkward. Want er ontstaat natuurlijk al heel gauw zoiets van, even mijn administratie bijwerken hoor. En ik schreef daar een gedichtje over en dat heet Potje Speeddaten. Het is met scheren eigenlijk net als met paraplu's. Hè? 9 van de 10 keer nergens voor nodig. Vergeet je het een keer? Kletsnat. Nee! Then why do you keep dating for fuck's sake? Exactly. ik wilde eindigen met een liedje over mijn eerste grote liefde. Leg jij dat even op een bedje van Disney, Hilmar? Ik was als kind echt knijterverliefd op Ariel, de kleine zeemermin. Met de golvende rode haar en de schelpjes. En ze had zelfs een soort van modieuze manier van staart dragen met zo'n flapje. Maar ja, ze had natuurlijk een staart, ze was een halve vis, ze woonde in de zee, ze had al iets met prins Erik. En ze was niet echt. Ik schreef een gedichtje over haar, Ariel heet het. En dankzij Hilmar is het een liedje geworden. Mijn eerste grote liefde zat me niet mee. Ze had een vissen staart en ze woonde in de zee. Ik was van de kaart en zij van tv. Ik had haar niet verzonnen, maar zij was zo begonnen. Nu zoek ik iemand. Ik zie je meer ben, bij voorkeur roodharig, met iets minder vin. Ja, nog maar.
je wil, dan moet je naar facebook.com/ankertjes. En dan druk je die duim en dan krijg je elke dag een gedichtje. Dankjewel.